Kedves látogatók, előadók és tandorok! Nagyon örülök, hogy ilyen sokan együtt ünnepelhetjük az adventi időszakot. Ma, advent harmadik vasárnapja, az örömöt szimbolizálja. Kívánom, hogy mindenki kellemesen szórakozzon a mai összeállításunk folyamán, illetve nagyon jó vásárlást kívánok! Köszönjük! Welkom bij onze online Hongaarse kerstmarkt. We hebben een raar jaar achter de rug. Voor sommigen een treurig jaar, waarin zij dierbaren moesten verliezen. Het jaar 2020 stelde velen op de proef. Velen moesten omzien naar ander werk om brood op de plank te houden. Anderen moesten opeens hun hand ophouden of interen op hun vermogen. Maar allemaal hebben we wel een klap gekregen. En intussen is het gemis aan direct contact en een warme knuffel heel groot geworden. Ook wij van Hongarije Plaza kijken uit naar het moment waarop we weer een echt evenement kunnen organiseren, waar met een grote schare aan mensen die zonder angst bij en naast elkaar kunnen staan, zitten, lopen, samen langos eten, samen Hongaars dansen, genieten van boeiende lezingen of prachtige Hongaarse dans en muziek. Wanneer kan het weer? Het enige wat we momenteel kunnen doen is afwachten. Wachten en geduld hebben en hopen dat in 2021 alles anders wordt dan in 2020. Onze collega Yvette, u zag haar net, kwam een paar weken geleden met het plan voor deze online Hongaarse kerstmarkt. Het zou fijn zijn, zei ze, om, al is het dan alleen virtueel, weer eens te genieten van Hongaarse muziek. Het zou een leuke gelegenheid zijn om alle artiesten en muzici die op Hongarije Plaza zouden spelen de kans te geven van zich te laten horen en hen te laten voelen dat ze er nog bij horen. We hopen dat u vandaag net zo gaat genieten als wij bij de voorbereiding en het samenstellen van het culturele programma. En hopelijk vindt u ook nog iets van uw gading op de online Hongaarse kerstmarkt. Veel plezier vandaag. Jó szórakozást kívánunk!